De indrukken die we nog hebben, dan moet het wel heel succesvol worden. Zien het aantal aanmeldingen, de sfeer en hoe het leeft bij de mensen. Ja, daar hebben we er alle vertrouwen in. Samen met NEVES-voorzitter Boukes Kaasma de 9e editie van de Expo Driessen Waterswaard eruit komen te zien. Vanwege corona had het ontlieren net kunnen, maar toch zet de organisatie het dit keer op om het event te vullen met meer dan 60 bedrijven en organisaties. NEVES Kaasma bloot de expo libben in de regio. Ik denk wel dat het de leegdrempeligheid giet, de gemoedelijkheid, geen opsmuk. De standhouder hoeft net de vermogen te betalen om hier te staan. De mensen mij hier graag zien. Dus het is een leegdrempelig iets. En de sfeer die erin zit op het platteland, ja, dat kun je net imiteren in de stad. Voor de organisatie wie het maar de vraag of ze alle plakken vol je koen. Want sindswurg hebben net alle bedrijven het zo makkelijk met personeel als vroeger. Als dan juist heel in kroep er wat biedt, dan denk ik dan of we de 50 eerst maar gaan. Maar dan als dan een keer daarheen beste, ja, dan zei je van ja, het eerder weer. Maar het besluit wat de mensen nemen, maar en helpen de mensen die je graag staan willen, maar die zit alleen maar personeelbezetting. Vroeger gingen ze personeel, ze konden makkelijk scoren. En joh, daar ben helper die ben alleen, als met hun beiden. Dus die willen graag komen, maar die kennen het gewoon niet klaar krijgen. En dat voor die mensen is het wel sneu. NEVES Kaasma binnen het mooie dagen voor bedrijven, maar ook voor de bezoekers is het een plak om elkaar te moetsen. Toen zit de middag om 12 uur wordt de expo openen. En of ze er klaar van binnen? Ja, zeker. Ja, dat twijfel in dat moment hoor. Nee. Toen is die met die 12 uur, dan ben je vooral hier ontslag zo in meisjes alles geen. En 12 uur dan gaan we de opening. Dus ja, daar zetten we net in.